Klootzak. Hij weet de ruzie krijgen met mij. Ja, klootzak is Hij dit. gaat naar eigen land. Ja, ga je eigen land. Eigen land, dat bedoel je altijd. Ik gewoon dat het nooit zegt. Dat hebben ze mij gezegd. Jij bent leugenaar, man. Waarom zou ik tegen jou liegen, man? Waarom zou ik tegen liegen? Weet je nog? Weet je nog daarachter? Nu weten ze jij goed kan liegen, man. Ik was aangehouden tegen mijn rijbewijs die tijd niet had. En ze kwam tegen mij. En dan zei ze mij, kom naar je eigen land. Deze hand eraf, joh. Ik ga het misschien nog wel een keer zeggen. Jou. Ja, maar moet jou. Dat is racistisch. Dat heb je wel gezegd. Dat heb je wel gezegd. Maar Dat heb je wel gezegd. wie heeft dan gelijk? Dat heb je wel gezegd. Als je me zegt, als je mij zegt, ga naar je eigen land. Ik heb Nederlandse paspoort. Ik ben geboren met een Nederlandse paspoort. Wat praat je nou? Ik ben geboren met een Nederlandse paspoort. En je zegt tegen me, ga je eigen land. Ik herinner je goed, man. Vorige keer daar. Zet het lekker op Facebook. Ja, je bent een psychopaat. Je hebt me wel gezegd. Je bent een psychopaat. Zie hoe je praat? Want je bent een psychopaat. En dit kan met een vier, Heb je mij gezegd? Ga naar je eigen land. Wat doen we omdat je mijn rijbewijs? Wat gaat verloren die tijd? En je mag problemen met dat, je mag naar je eigen land. Dat heb je mij gezegd. Hoor eens, je liegt, jij liegt. Jij liegt. Dat kan je goed liegen. Kijk naar je reactie. Iedereen ziet het gewoon naar je reactie, man. Jij maakt mij uit voor Iedereen ziet het gewoon. Ik maak je uit niet. Ik zeg wat je tegen mij hebt gezegd. Jij hebt tegen mij gezegd, ga naar je eigen land. En dan moet ik hier blijven? Moet ik dat tegen Moet ik naar mijn eigen land? Dan zeg ik Moet ik dat tegen maar laten zeggen door jou? Wat doe ik jou? Wat? Jij maakt me uit voor Hey, kijk hoe je reageert van Ik moet iedereen. dat Kijk, laten zeggen. kijk die reactie. Kijk van lekker jou, naar jezelf, joh. Kijk naar je reactie, man. En wat bedoel je met zo van, zo, wat bedoel je met zo, ja. Zo, wat bedoel je, Zubba? Ja, Zubba? Ja, je kan me nu ook door, ja. Wat is het dan? Die uniform hoort niet bij jou. Dat mag je vinden. Die uniform hoort niet bij jou. Je bent psychopaat. Je bent psychopaat, jij. Ja, naar je reactie, naar je reactie. Kijk je uitstraling. Naar je reactie zie je het al hier bij me. Kijk je uitstraling. Je kwam hier, omdat je ruzie met mij hebt, je kwam hier, die openlaatstraat. Die openlaatstraat, je hebt ruzie met mij, je kwam die openlaatstraat, die Jij maakt mij kogellaatstraat. niet uit voor een racist, jongens. Zet dat maar op Facebook. Ik zeg over jou, je hebt gezegd naar mijn eigen land. Ik heb nog nooit tegen jou Wat heb je mij gezegd. gezegd? Nee, jongen. Wat er je Helemaal niks. Helemaal niks. Vier Een minuten. leugenaar. Zet dat er maar op, dat het een leugenaar is. Dat heb je wel gezegd. Jij de volgende keer ga je gewoon Je hebt tegen mij gezegd, ga je naar mijn eigen Je land. kan weer vragen die openlaster. Je bent racist. Niet lullen Mij jij. uit voor een racist. Niet lullen. Jij Hey. zei tegen mij, ga naar mijn eigen Hey, land. hey. Ik heb Nederland. Dat heb ik wel tegen mij gezegd. Ik herinner me goed, man. Ik ga nog harder schreeuwen. Ik ga het niet geloven, niet. Pero wacht, kijk, niet lullen jij. Wat ga je doen, niet lullen jij? Ik Met die niet. gouden ketting en dit Je niet. komt Ga lekker net, werken voor je cash, je jongen. komt net, die openlaster je wil hebben, lul. Ik ben laster, klootzak. Hey, ik heb mijn werk, wat denk jij dan? Je vraagt me voor die openlaster, waarom? Omdat ik een melding had. Ja, Je bent niet lullen jij en dan zo. word ik uitgemaakt voor racist. Zo doe me En dan erop, pik ik je bent racist ook. Al je smoel, ik ben laster, ik ook. Wat denk jij werk, ik ook werk. Wat Ja, nou, denk je? hartstikke mooi. Show me erop. Gefeliciteerd. Je bent een klootzak. Laat me zeggen, show me Dat mag erop. je vinden. Je bent een klootzak. Kijk wat hij zegt tegen mij. Racist ben, ga werken, lul, ik ben lazer. What the fuck met jou? Waarom ga werken? Oh, je smoel, Je bent ook een zwaar. mens. Ga Je weg. bent ook een mens. Je bent een klootzak. Oh, dan ik kom je ga ik werken toch. Hoe wil je zeggen, ga maar werken. Ik werken. Rustig. Nee, want jij moet gewoon... Dat is een klootzak. Hij kwam daar zeggen open laastra, klootzak. Ja. Ik ga nog harder schreeuwen. Kan het helemaal niet. Net heb ik het over hem over zijn ketting. Je hebt ook Ik heb niks van. Ja, met een gewoon, ja. Lul, ik ben laatste klootzak. Ik heb het, ik ben laatste. Lolo. Ja, show me erop. Ga binnen vragen, zo grijs. Lolo, grijs. Ga binnen vragen eerst, Vanessa, grijs. Ik ben laatste, lul. Klootzak die je bent. Politie, maar klootzak. Show me erop, kon je bomama.